De verwachte droogte de komende jaren kan nogal forse gevolgen hebben voor de scheepvaart op het kanaal Gent-Terneuzen. Als het peil van het kanaal echt te laag wordt, dan moeten de sluizen worden gestemd en dan moeten de schepen wachten. Of er een oplossing is, dat hoor je zo meteen. En verder vandaag. Noodopvang voor 200 vluchtelingen. En deze leerlingen zitten al jaren in noodlokalen. Goedenavond. Het kanaal van Gent naar Terneuzen heeft een probleem, een waterprobleem. Door een gebrek aan regenwater wordt het een steeds grotere uitdaging om tijdens de zomermaanden het kanaal voldoende op peil en dus toegankelijk te houden voor de scheepvaart. Als er niks gebeurt, is de nieuwe sluis in het somberste scenario de helft van de tijd niet eens te gebruiken en loopt de schade in de miljoenen euro's per jaar. Platweg gezegd, het loopt leeg. Met de nieuwe sluis gaat het alleen maar harder. Dat probleem gaat erger worden. Momenteel is er voor scheepvaart nog genoeg capaciteit, maar op termijn gaat het steeds meer opnemen. Denk ik een hele dure investering. Het ding heeft een miljard gekost. Als die dan de helft van de tijd niet in gebruik is, dan hadden we misschien dat geld ergens anders in moeten steken. Het probleem met het kanaal zit zo. Voor het water is het afhankelijk van regenwater uit het Vlaamse en Franse achterland dat via de sluizen bij Evergem het kanaal instroomt en er bij de sluizen in Terneuzen weer uitgaat. Maar door klimaatverandering valt er minder regen en is er dus ook minder water beschikbaar voor het kanaal. Als we kijken naar wat er in het bekken valt, als we alles naar het kanaal zouden sturen, zouden we zelf te weinig water hebben om het kanaal op peil te houden. Dat is nogal een groot probleem. Dat is inderdaad een groot probleem en daarom zijn we al enkele jaren met de Vlaams-Nederlandse Scheldecommissie bezig met onderzoek hoe we die problematiek zo optimaal mogelijk kunnen aanpakken. En dat is nodig, want gebeurt er niks, dan zijn de economische gevolgen groot. En als het vanuit België niet aangevoerd wordt, dan zullen we moeten stremmen. Ja. Wat economisch niet plezierig is voor de scheepvaart. En dat zijn kosten voor de verladers. Die moeten wachten op een vracht. En dat zijn kosten voor de scheepeigenaren. Die hebben een schip aan de kant liggen en dat kost veel geld. En in de toekomst wordt dat erger, want we hebben te maken met toenemende droogte. Gemeten over 100 jaar wordt de economische schade geschat op 427 miljoen euro. Dat is gemiddeld zo'n 4 miljoen per jaar. Waarvan dan 55% zeevaart, 45% binnenvaart. Dan praat je over een goede 2 miljoen. Dat is serieus geld. De sluizen in Terneuzen zijn niet alleen een belangrijke verbinding tussen de Westerschelde en de havens van Gent en Terneuzen, maar worden ook een steeds belangrijkere corridor in de Schelde-Seine-verbinding die de havens van Parijs en Rotterdam met elkaar moet verbinden. Om het kanaal ten alle tijde toegankelijk te houden wordt er nu aan gedacht om met zout Westerscheldewater het kanaal op voldoende peil te houden en daarmee stremmingen te voorkomen. Het kanaalwater wordt daardoor wel een stuk zouter. Water op het kanaal. En of het nou zout of zoet is, voor ons binnenvaart maakt dat niet uit. Nee. We varen het liefst in zoetwater, want zout en ijzer gaan niet zo goed samen. Maar als het niet anders is, doen we het net zo goed in zoutwater. Water is water. Maar dat geldt niet voor de Moervaart, een waterloop in Vlaanderen die in open verbinding staat met het kanaal. De zoetwaternatuur in dit gebied zou er ernstig onder lijden. Een heel groot probleem, want dat is nog een zoete zijloop waar dus het grootste probleem zit dat de natuur daar die extra zoutlast niet aan kan. En die kunnen we beschermen, die zijloop, door daar een sluis of een stuw te bouwen. En we beginnen nu met de planstudies daarvoor. Maar het duurt nog wel 10 jaar voordat die stuw of sluis is aangelegd. En daarna pas kan er worden begonnen met de bouw van een pompinstallatie. We moeten eerst de natuur beschermen en dan kunnen we een pomp installeren. Dat is in 2000. Ik durf er nog geen jaar op te plakken. En het zoutere kanaalwater heeft ook gevolgen voor zeker 25 bedrijven langs het kanaal. En wat die gevolgen precies zijn, lees je in onze app en op onze site. Na 10 dagen zijn de werkzaamheden aan de Vlakentunnel volgens plan afgerond. Het verkeer kan sinds middernacht weer door de tunnel heen. Onder meer de voegovergangen in het wegdek zijn vervangen. En dus is ook het rijcomfort volgens Rijkswaterstaat verbeterd. Over 3 jaar moet de Vlakentunnel voor onderhoud naar verwachting 6 tot 9 maanden dicht. De eerste commerciële gesmolten zoutkernreactor van het land komt bij de kerncentrale in Borselen. Het bedrijf dat de centrale ontwikkelt meldt dat er afspraken zijn gemaakt met de provincie en met de huidige kerncentrale. Over 8 jaar dan zou die nieuwe reactor klaar moeten zijn. Goes gaat meewerken aan de opvang van 220 asielzoekers in de Zeelandhallen. De gemeente reageert daarmee op de klemmende oproep van minister Bart van der Brink van Asiel.
Ja, we hebben een verzoek gekregen van het COA, van de minister, omdat de nood in de landen heel erg hoog is. 1000 opvangplaatsen waar ze ruimte voor zoeken. En ze hebben ons de vraag gesteld, zouden jullie dat ook willen doen? We hebben de Zeelandhal in onze gemeente. Dat is een locatie die heel snel beschikbaar te maken is. En dat is de reden geweest dat we gezegd hebben, we gaan hier met een positieve intentie naar kijken. Van der Valk is ook al een opvang, een tweede opvang, nu een noodopvang in de Zeelandhallen. Is dat niet te veel voor Goes, denkt u? Nou, ik denk dat dat wel kan. Er zijn gemeenten met vergelijkbare aantallen en ook een vergelijkbaar inwoneraantal bij ons. Maar tegelijkertijd is het wel voor ons reden om te zeggen, dat doen wij niet zomaar. Dat moet echt nadrukkelijk tijdelijk zijn en er moet nadrukkelijk voldaan worden aan de voorwaarden die wij stellen. En anders gaat het niet door. In Goes, op de plek waar de asielzoekers gehuisvest gaan worden, staat verslaggever Mark van Dam. Mark, de burgemeester heeft het over strikte voorwaarden. Wat zijn die precies? Ja, dat is bijvoorbeeld de veiligheid. Dat zou bijvoorbeeld gewaarborgd kunnen worden door de inzet van straatcoaches, door het maken van een veiligheidsplan. Ze willen ook dat er goede begeleiding komt van de mensen die hier komen te wonen. Dat er activiteiten zijn voor de mensen, dat ze kunnen werken en dat ze ook kunnen beginnen aan hun inburgering. Nou, daar vlak bij jou, het voormalige Van der Valk Hotel, daar worden ook al vluchtelingen opgevangen. Maar die locatie blijft dus ook gewoon open. Ja, die blijft gewoon open. Daar wonen nu 80 alleenstaande minderjarigen. De gemeente Goes wil graag dat dat teruggaat naar de helft. Dus dat er nog maar 40 worden opgevangen. Het COA dat daarover gaat heeft er al op gereageerd en heeft gezegd ja, dat is niet eenvoudig. Dat wordt best lastig, want we moeten daar dan wel plekken voor vinden. Nou, tot besluit dan nog even, is al bekend wanneer die opvang in de Zeelandhallen dan open moet gaan? Dat zou best wel eens snel kunnen gaan als het COA echt aan alle voorwaarden van de gemeente Goes voldoet. Dan kan eind van de week, deze week, de inrichting nog beginnen. En dan zouden de eerste bewoners al snel volgen. Mark van Dam, dankjewel. Het Zeeuws landschap is kritisch over hoe het toch kon gebeuren dat de ruwe olie uit de Antwerpse haven in de Zeeuwse natuur terecht is gekomen, ondanks de beschermde Natura 2000-status. 1,5 week geleden lekte er olie uit een tanker die in de Hedwiggepolder en het verdronken land van Saaftingen terecht kwam. Er waren zorgen dat de afgelopen dagen tijdens springtij nog extra bij zou komen. Dat blijkt niet het geval. Maar de olie die al in het gebied is, zal er nog wel tientallen jaren voor schade zorgen. In de beslissende fase van de voetbalcompetitie voegt Kloetingen voormalig doelman Mitchell Braafhart toe aan de selectie. Teun van Romortel, de eerste keeper van de koploper in de derde divisie, is geblesseerd. Daarom is Braafhart bereid gevonden om weer mee te trainen, totdat Van Romortel weer fit is. Het is een onverwachte terugkeer voor de doelman die eind vorig jaar nog heel bewust was gestopt met voetballen. Het netwerk is compleet. Vanaf vandaag kun je ook in Zuid-Beverland en op Tholen reizen met de Flex. Flexibel vervoer waarbij reizigers via een app of de telefoon kunnen reserveren. Dat vervoer is nu dus in de hele provincie voor iedereen beschikbaar. Je ziet ze tegenwoordig overal, deze groene bordjes met HUP erop. En nu dus ook in Zuid-Beverland en op Tholen. Nou, we hebben er goede hoop op, we gaan het zien. We zitten nu in de startperiode dat we het ook echt met elkaar gaan testen. Er zullen best nog wel eens wat momenten zijn dat we zeggen, dit kan beter of dit moet anders. Maar ook landelijk, het ministerie kijkt volop mee. Dit wordt wel als voorbeeld aangewezen voor hoe je in een dunbevolkt gebied het openbaar vervoer toch anders kunt organiseren. Er zouden over 3 of 4 weken zouden er 100 ritten per dag kunnen zijn. Er zouden er ook 20 per dag kunnen zijn. Maar dat zien we wel. Het moet zich gewoon bewijzen en we moeten gaan die puzzel gewoon samen leggen. Op Tholen verwachten ze geen problemen. Ik verwacht dat het gaat lopen. We starten vandaag. We zitten nog in de periode na de nieuwe concessie in december toe. En de gemeentes die ons zijn voorgegaan, die laten zien dat in het begin het gebruik best beperkt is. Maar van mond op mond en de positiviteit daarover dat het gebruik snel toe gaat nemen. En als we nu kijken naar een Noord-Beverland of een Schouwen-Duiveland, dan zien we dat er ontzettend veel reizigerstevredenheid is en veel gebruik gemaakt wordt van dit systeem. De Flex rijdt dus nu overal 7 dagen per week van 6 uur 's morgens tot 11 uur 's avonds. Ze zitten er al 6 jaar en de leerlingen van basisschool De Avonturijn moeten ook de komende jaren nog les krijgen in noodlokalen. De gemeente Middelburg heeft wel een nieuwe locatie voor de school op het oog, maar die plannen zijn nog verre van concreet. De directeur van de school wil dat er nu maatregelen komen. We hebben hier nog een klein halletje. Hier is het kantoor van mij en van onze intern begeleider. En als we dan willen bellen, dan doen we dat of buiten op het plein of hier in de berging. Het is nogal wat. Ja, dat is niet handig.
Dat is echt vreselijk onhandig. En zo zitten ze er al bij sinds 2020. Het begon met een paar tijdelijke noodlokalen bij de school. En daar zijn er met de jaren nog een paar bijgekomen. Alleen het duurt wat lang en de noodlokalen hebben een tijdelijke status. En dat duurt gewoon nu al wat langer dan je het tijdelijk zou kunnen noemen. En is dat behapbaar? Ja, op zich is dat behapbaar als je in een lokaal met kinderen werkt. Maar het geeft heel veel organisatorische rompslomp. Het lopen tussen 2 gebouwen. Het ruimtegebrek waar het gaat om kantoortjes. Of voor een orthopedagoog of voor een fysiotherapeut die met een kind komt werken. Ja, dat is gewoon lastig, naast dat het extra kosten met zich meebrengt. Hoe vind je het in dit lokaal? Ja, wel gewoon leuk. Het is niet echt anders dan toen ik in groep 4 zat of zo. Het is wel gezellig. Het is wel een beetje klein, maar het is wel gewoon gezellig en leuk. In 2022 hadden we nog weer ruimtegebrek. Naast deze 2 tijdelijke lokalen kregen we weer 2 tijdelijke lokalen. En via dit gangetje komen we bij de volgende 2. De school is in gesprek met de gemeente Middelburg over de noodlokalen, omdat er nu echt een oplossing moet komen. De wethouder is het daarmee eens. Het is wel heel krap bemeten. En juist als we willen dat een school een veilige plek is voor onze leerlingen, dat er ook nabije zorg of ondersteuning kan zijn, ja, dan heb je soms net wat extra nodig. Nou ja, daar is vooral de nood hoog voor en daarna moeten we kijken. En dat gaat de gemeente Middelburg nu doen. Maar een leeg gebouw heeft de wethouder ook niet klaarstaan. De school moet nu wachten totdat andere bouwplannen worden uitgevoerd. Want hier in de wijk gaat veel veranderen. In de plannen staat onder meer dat de middelbare school, de CSW, gaat verhuizen. En de avonturein krijgt hier een nieuw gebouw. Maar helaas voor de school gaat dat nog een paar jaar duren. Maar ja, toen de plannen van Hart van Griffioen kwamen, is het natuurlijk ook moeilijk om dan al definitieve plannen te maken voor noodlokalen. Dus vandaar dat we het even hebben laten wachten, hoe vervelend dat ook is. En nu is het gewoon tijd voor een volgende stap. De plannen Hart van de Griffioen zijn vastgesteld, dus we weten ook hoe ver de horizon loopt. Nou, dan kunnen we nu ook kijken met de school van wat is er nou in tussentijd nodig. Dat er nog steeds goed onderwijs gegeven kan worden, maar dat er ook ruimte is voor extra dingen. Het Hart van Griffioen, dat is een langdurig project met meerdere onderdelen, waar wij eentje ervan zijn. En we gaan nu tot aan de zomervakantie met de gemeente verkennen, zijn er mogelijk ook andere oplossingen dan we nu op de plank hebben liggen, zodat het wat sneller kan gaan. Dus voorlopig zit de directeur nog in de voorraadkast te bellen, want een concreet plan is er nog niet. We hadden vandaag afwisselend zon, wolken en ook een enkele regenbui. Er stond een matige noordenwind en daardoor was het best fris. Middagtemperaturen tussen de 11 en de 13 graden. Morgen eerst veel bewolking, dan af en toe zon. Woensdag en donderdag, dan schijnt de zon uitbundig. Wordt het ietsje warmer, 14 tot 16 graden. Tot zover. Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl, onze website. Ik wens u nog een heel mooie maandagavond.